Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Mijn naam is Wibren Simmersma. Ik ben niet te Wikkel. En ik, als vrijwilliger beman ik deze moene, het zwaantje. De bedoeling is dat ik hem af en toe even draai en dan terug het draaien ga je het onderhoud van de moene een beetje in rekken. Dit is een mons. Ik weet net hoe ze het nou bespellen, want dat verhoor ik weer iedere keer. Zijn functie is de polder hierachter, die hier ligt, op peil te houden. En hier ligt een lager, veel lager, en dat is ik verder. Dat druk ik gewoon eens even noemen. En dat hij houdt genoeg smarring. Om soepel eruit te laten. Ik heb gewoon in je hand hier op mijn mond en je zei: goh, elke keer als de moeder onzest, dan zet ik een beetje koffie voor de raam zitten te zien. Dit is toch machtig mooi in zo'n landschap werd voorheen. Een heel soort mondsdingen. Hij is de enige die je nog stiert in deze raad een beetje. Midden op een romte, geen belemmering van wind. En het is op Frieske bodem, dus... Zoek van meer informatie over Varrenoor op uw Facebookzijde.